I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Goedemorgen. Het is 5:00 en ik ga van huis weg. Want ik mag vandaag bij 100% NL bij de 100ste uitzending zijn. Maar wat is dit? Een tijdstip, mensen. Maar goed, ik ga. Be right back. Op de uitnodiging stond dat we moesten verzamelen op een parkeerplaats, waar vandaan wij vervolgens met een busje naar de studio werden gebracht. In het prachtige pand van 100% NL. Je weet natuurlijk nooit wat je moet verwachten van zo'n studio. En wel wat studio's al gewend. Ik heb de studio van Q Music wel eens gezien met de prachtige discolift. Maar dit is echt, ik zal jullie even laten zien hoe het hier uitziet. Luisteraars, dit is Nielson en ijskoud. Ja, elke uur 25 honderd. Nee, totaal 100. Ja, precies. Leuk. Gaaf om eens te zien hoe het er allemaal aan toe gaat. Het klinkt allemaal zo relaxed als luisteraar, maar respect voor het snelle schakelen van Barry, Patricia en het team. Leuk weet je. Wist je dat ze vanuit de overheid de juiste balans moeten houden tussen muziek en gepraat? En dit af en toe best wel voor wat gepuzzel zorgt? Lang zal ze leven! Goedemorgen! Hallo! Luisteraars hier vandaag omdat het is de 100ste show. En jullie waren natuurlijk bij de eerste show. Ja, en legendarisch. Bij elkaar zijn we 100. Nou, ja, niet meer. Dat is zo toevallig. Ik vind het echt mega interessant, al die knopjes en schermen. Gelukkig zei Barry dat ik even mocht komen kijken wat hij aan het doen was. Het is toch wel vet om even zo hier te spreken met ja, Barry. Ja, gezellig. Leuk. Ja, hey. Maar wat heb je hier allemaal dan? Nou, hier heb ik de verkeersinformatie, dus de A73 file. Hier een soort autocue met teksten voor kunnen lezen, de laatste nieuwtjes binnenkomen. Hier komt alle muziek uit en dit zijn alle schuiven van de mengtafel. En gewoon alles door elkaar. En dan komt het op de radio. Leuk, hè? Ben je lekker aan het vloggen? Ja. En dan, hieronder moet je dan subscriben en duimpjes, toch? Kijk, dan hoef ik het niet meer te zeggen. Zo gaat het. Ja, samen om te besluiten van wie de volgende uitspraak van toepassing is. Dus we gaan een quizje doen, mannen. Leuk, je wil live ruzie gewoon. Je wil gewoon kijken of je het kan forceren. Ja, even, kom maar op. Oké, meestal ben ik te laat. Behalve in bed. Oh, sorry, dat was niet het spelletje. Nee, nou, ik ga kiezen. We moeten de zin niet afmaken. Ja, nee, het is 100% Remco of 100% Camper. Nou, dat was 100% Richard, denk ik. En dat Veldhuis. Is inmiddels 100%. Ja, sorry, 100% het Veldhuis. Oh, dat gaat heel goed het spel hoor, dat voel ik nu al. Ja. Oké, wie van jullie zou nog wel een kindje willen? 100% Richard. Ja, zeker. Ja, hij heeft nog wel 6. Echt? Ja, echt. Gaat dat nog gebeuren? Kom ik ze vanaf hun 12e weer ophalen? Ja, precies. Smiddags doe ik vaak een dutje. 100% Richard. En Remco eigenlijk. Kan dat ook? Oh, Camper. Vaak Veldhuis en Camper heet dat, hè? Of Camper en Veldhuis. We gaan vaak zitten we in de bus naar de show en dan hebben we een slaapje. Ja, echt wel. Hij is ouwe lullig. Met zo'n oogmaskertje. Op de dagen dat we niet spelen, nog mee. Ja, dan mis ik het ook echt. Teksten onthouden is niet mijn sterkste kant. 100% Camper, denk ik. Ja, het is gek. Nou, bij het leren van die teksten, nieuwe teksten, ben ik super snel en Remco heel langzaam. Maar als het eenmaal in hem zit, dan kan hij een show van 5 jaar geleden, hup, dat doet hij zo nog. En ik dacht, hebben wij dit gespeeld? Superleuk om een keertje mee te maken.
zijn weer een magazine-rijker en een zonnebril. En dat is perfect, want ik ben nooit dure zonnebrillen waard. Dus dit is weer zo'n zonnebril die ik ergens kan laten liggen of op kan gaan zitten of zo. Terug naar het busje. En dan, ja, zeker. Ja. En dan moet je niet gaan. Ik moet wel zeggen dat doordat ik dit heb meegemaakt, gaat mijn hersenpan helemaal borrelen. Klinkt trouwens heel raar, maar ik wilde gewoon op een originele manier zeggen dat ik eigenlijk heel veel ideeën heb. Want dat achter de schermen kijken, dat vind ik toch wel heel erg interessant. Daar ga ik meer mee doen. En wat? Dat hoor je binnenkort. Oké, ik ben niet zo stoer als Barry Paf en Patricia. Ik heb dus echt wel even een dutje nodig na zo'n ochtendshow. Jongens, ik weet echt niet hoe jullie dit doen. En alle andere mensen die al die ochtendshows presenteren. Doei! Switching to my international modus now, because I am catching up with some friends from America. And I am practicing my English right now. And now I'm going to Amsterdam, and when I am there, I have to do it. And then, yeah, they understand me. You understand me? Dan ben, kwam er gelijk iets naar boven wat ik heel graag wilde. En dat is de Red Velvet Cake van de Drie Graafjes. Dat is gewoon echt, die is zo lekker. Dus die moet ik even eten. En vanuit de Drie Graafjes ben ik echt gewoon gelijk naar de plek gegaan waar we afgesproken hebben, hoor. Ik ben niet wezen shoppen. Echt niet. Afgesproken bij restaurant Indrapura. En dat ligt bij mij een beetje gevoelig. Want ja, papa, oma, iedereen in de familie kan zo lekker koken. Dat het toch altijd de vraag is hoe een ander het maakt. Maar goed, ik ga het even loslaten en kijken wat ze er hiervan kunnen. Maar goed, het is te eten. Dus ik ga maar van de kokosijs genieten. Superleuk om Jimmy ook weer te zien. Deze man is vocal coach voor heel veel musicalsterren geweest. En ik kan altijd zo genieten van zijn verhalen. Naar Saron en ik heb weer wat leuke dingen in mijn hoofd en die ga ik samen met haar uitwerken. Ik kon niet vloggen, want er was weer eten in het spel, want ik was weer met deze. Always eating. Eten en wijn. Spelletje ontdekt is niet grappig. Wij zijn verslaafd. Heel erg. Het lijkt me bij oud en nieuw, jongens. Ja, het is een beetje een soort van oud en nieuw gevoel, dit. Zoals 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy! Nou, net zoals de rest van Nederland, heel burgerlijk, gaan wij gourmetten. En er mag nog zoveel vlees op liggen wat lekker is, maar waar je mij echt het meest gelukkig mee maakt. Champignons. Champignons en een klein beetje kruidenboter erover. Ik ben er dan zo eentje die dan eigenlijk het liefst altijd, als we zo gezellig gaan eten, ook leuke borden opdekt en zo. Maar ja, dat heb je niet met gourmetten. Dus nu ga ik het toetje wel à la Eliana opmaken. Komt-ie. En dan in dit prachtige zonlicht. Of nou ja, soort van. Zo, beter. Ziet u daar de kruidenboter? Die er niet bij hoort. Ik weet niet waarom ik Frans praat, maar dat hoort bij cuisine. Aha. Dit zijn, of is, chocoladetaart met in balsamico stroop gemarineerde aardbeien en slagroom met een snufje cacao. En omdat je net mijn hoofd daar niet bij zag, ik was zo aan het praten. Doei. En tijdens het editen besefte ik me dat ik helemaal geen degelijk einde heb gefilmd. Sorry, maar goed, daarom deze boodschap maar even. Bedankt voor het kijken en tot volgende week allemaal.